Ekran! Laat ons topranen en God kennenleren. Welkom lieve vriend, welkom te Ekran. Dankzij dat u vandaag erbij bent. Vandaag heb ik hier met mij mijn vrouw Heidi en ik zie Eduard Giesbrecht. Welkom Heidi, du bent al een lange tijd niet meer in dit programma geweest. We gaan nu 2 kinderen. Ja, nog een kind, maar ja, echt. En dan is het leven een beetje anders. Ja, en die ouderen wat kinderen hebben, die weten wat dat kinderen dat kan dat leven dragen maken. En dat is krijg ik wat we van jou reden willen. We willen van jou reden van hoe we als ouderen kunnen onze kinderen ertrekken. En als je jugendliche, als je nu iets wilt zeggen, no, dit is niks voor mij, dan mocht ik zeggen, dit is krijg voor die. Want du hast nog niet de gelegenheid gehad, zoveel Fehler te merken als wie ouderen vielleicht al hebben. So leer al als du die bevrijen is, wo du kannst kinderen ertrekken en wo du kannst wezen. We willen een beetje Geschichte van jou mitteilen, wat we erlebt hebben. Niet dat we alles weten, maar we kunnen klasse nemen met andere lied, wat ons gewisse zaken geleerd hebben, dat we ons bevrijen deden. En over de jaren hebben we een klein beetje geleerd, wo kinderen te ertrekken. En we zijn ook nog helemaal om leren. So ik mocht die van jou merken, wel we al het hoop leren. So Heidi, wanneer we denken aan kinderen ertrekken, we hebben 2 jongens, 2 smakke jongens. Wat, nummer 1, hebben we aan den Punkt van jou gezegd, taub den weg kunnen. Wat meint dat taub den weg kunnen? Veel moeten we als ouderen, wanneer we eind wie de Zeug plus vom Auto raufschicken, sei gut in der Schule oder lest je die Bibel oder bet je. Oder ja, benehmt je een man dat zelfs niet deed, dat helpt alles niet, dat houdt niet aan. So, een kind dat leert van een briefspel, dat leert wanneer man dat met het kind ook deed. Sogar de Bibel zegt dat zij leer een kind in de rechten weg kunnen, dan wordt hij ook daarbij blijven wanneer hij oud wordt. Een kind dat leert van afkijken. We hebben mal een kind. Wanneer dat kind ziet wat je doet als oudere of een andere grote mens deed, dan braucht keiner dat leren. Op eenmaal, dan deed hij krijgt dat nu wat een andere mens deed. We hebben onze kinderen al beobacht, besonders ons oudste jong, waar hij zeer veel zaken, hij zit plus van een andere dat deed, dan op eenmaal zit waar hij dat aanvang ook krijgt te doen. En zo is het ook een jeesliche niet zo? Ja, zo dat is den weg te kunnen met die kinderen. Dat is iedere dag en dat verwijzen waar man een leven met Jezus heeft. Kinderen leren einfach, dat man leeft. Ja, wanneer man immer da ist und immer verdrießlich ist und nicht viel Geduld hat, dann sind unsere Kinder auch irgendwann so. Weil wir mit ihren Taub den Weg können. Kinder zijn veel een speel van ons zelfs. Ja. So, dat tweede mal. Tweede Sache. Nicht lehen. Sogar de Bibel zegt, we zullen nicht lehen. En ik heb beobacht dat einer sehr leicht als Mama oder als Papa lehen kann. Dat is in mijn leven passiert, voor mijn ene Kinder. Dat passiert dat mijn ouderen dat te mij gedaan hebben. Waarschijnlijk hebben die ouderen dat te die ook gedaan. Oder ook hast du dat vielleicht te die Kinder veel al geleerd. En vielleicht is het iedere dag. En dan vraag je vielleicht, wat? No, we leren niet. We zijn Christen, we doen niet leren. Heidi, wo können wir onze Kinder verleren? Wo doen we dat einmal? Na, einfach anders. Wenn man thuis ist, dann sagt man mal, wenn die nicht still sind, dann wird jemand kommen aufpicken oder wenn man im fertig ist und die Kinder fangen an anruhig zu sein, dann sagen wir, wenn die nicht still sind, dann wollen wir uns hier lassen, im Düsteren, und wir wollen bloß wegfahren und ein Kind weiß dat man das nicht tun wird. Die sind noch sehr klein. Und die grülen sich vielleicht sehr? Ja, aber man sieht bloß bosig mal eine Lösung, dann legt man das Kind einfach mal fair. Oder auch Weihnachten oder Ostern oder immer waren wir Lenissen en ons Müllbäne en ons Kopbäne en wie leven damit kommen wie weit. So die Bibel sagt uns, wir sollen nicht lehen. Und wenn wir unsere Kinder den ganzen Tag so eine Sache sagen, wenn du nicht das machst, wenn du nicht das machst, dann wird dort und dort passieren. Und wie weiter dort wird nicht passieren. Dort ersten Lehnen, als wir dort Wahlen haben oder nicht. Wird es im Hänger sein von dem Kind, das erst eint, dass es okay ist zu lehen. Das Kind läuft dort mal zu tun, du machst deine Kinder verlehen, dort irgendwas schaffen. Dann wird das Kind seine Kinder auch noch mal verlehen. So, weil wir all du abhören mit lehen, dass wir unsere Kinder nicht sagen, dort und dort wird passieren. En nummer 2 wat dat in dat kind deed,
dort merkt dat ze denken, mijn pa die reden sowieso niet de waarheid. En dan kan dat kind niet meer vertrouwen. Wanneer wordt mama mij verlegen en wanneer niet. En dat kind dat biedt een eigen verständnis van de waarheid is op deze wereld. Wie zeer veel ouderen dat allemaal waren doen. Wie hebben ons dat vergenomen? Dat wie willen onze kinderen niet verlegen. En allemaal waren wanneer we eenmaal een dag maken, nu hebben we je leeuwen, dan verzekeren we dat voet af te stonen en weg te rennen ervan. Nummer 3, dat is een harde punt. Dat is een hoogtijdsnaam wie dat de route is, dat geen strofe, de stok, de wip. Dus een Bibelvers, die zegt dit, in Sprecher 13, vers 24. Wer den Stock nicht braucht, hat nichts übrig für sein Sehen. Aber wer sein Sehen gut ist, wird am vorsichtig belehren. So, wo haben wir, wo kann einer auf eine gute Weise seine Kinder belehren, Heidi? Want ik geloof, als wirklich, wann man einen straft, dus wann man einen schlägt, dann nicht ein Wut, es ist nicht im Ohr oder wann man einmal sehr doll geworden ist über die Dinge. Man soll einmal wieder versuchen, erstmal ruhig zu werden. Und dus die Bibel sagt, wir sollen ein Stock brücken. Dus wat is de stok? Een route dat moet zijn dat laatste eng van wanneer je een boom hast, dat de reine oostjes is, dat laatste eng, dat weke eng. En vielleicht fragst du dich, wat dat so wichtig dort ist. Wie soll's brücken het nicht dort? Aber du hast dort eine Meinung, wenn wat dort in der Bibel sagt. Und wir haben ein paar Lieder drin, wat dat type studiert haben. Und das ist ganz interessant, was du kennst. Das letzte reine Biet eng von einem Stock. Wenn du mit dort ein Kind schlonen lässt, das wird niemals ein Knirkertkiele, das wird niemals ein Kind blaudrigkiele. Wenn sie glauben nicht, dass Gott das will haben, dass wie soll evers ans Kind, es ist dort blaudrig, oder ein Knirkertkiele, oder tausend bestrafen, wird sehr, sehr viel andere Lehrer tun. So, das letzte Biet stark. Dort wird vielleicht, das schränkt, und das der Tragweise, aber dort wird nicht irgendwas vermerken. Wenn wir hören, ein paar Freunde, sie hören einen Jungen, wat een krankheid had, wat zijn bloot dat hij niet geraan is. Dus, ik weet niet eens iemand van dat je hier hebt, dus ons bloot, wanneer we aan snijden doen, dat wordt je allemaal zo dik voet en dan heilt hij van zeer bozig. Plus bij hem, hij houdt dat niet. Wanneer hij zich snijdt, hij kan bloos uitbladen wanneer hij niet een pijl en wat aannemen deed. So, en dat kan ook van bijna passeren. Want hij moet er met irgendwas schreeuwen, je slauw, dat het zei weer, dan kan hij van bijna uitblijden. So, nu had de ouderen een beetje angst om te straffen, wens hij kan op eenmaal uitbladen. En wens hij wist, hij wordt niet gestraft, dan vangt hij onzeer vrek te worden en zijn andere Schwester slecht te leren. En dan op eenmaal, dan zeggen ze nog, in de Bibel zegt dat we zullen dit krijg breken. Dan zeggen ze, knijden ze zich aan en zeggen, we worden krijg dat doen wat de Bibel zegt. En zij plakken zich van een boom, dat laatste ding af, en stroofden hem ook. En zij zeggen, God heeft het van die doen, dat niemals irgendwas passiert. En ik geloof, we kunnen veel eruit leren, dat we onze kinderen strofen om hem traag te wijzen, maar niemals om hem weiter te doen. En kijk wat du Heidi zegt, dat we hem niet in oor strofen. Wenn es in de Bibel zegt, dat ook, dat we onze kinderen niet redden zullen, veroorlijkt te worden. En ik geloof veelmaal als ouderen, dat we dat doen met, dat wanneer we hem op een aanrechte weg strofen doen. Dat we hem uit wat verkielen en zo. Uitbrallen. Wat ook wichtig is, dat we dat niet ver andere mensen doen. Dus veelmaal wordt een kind ook op een familie vast, dat je dan je leert. Einfach de Eltern zeggen, nu zei du mal, oder nu vertel du mal, wat wie deze week beleefd hebt, oder wat du gisteren gedaan hast. Dat eine Kuffel hast du twee geslagen. En dat kind schämt zich en moet ver andere mensen vertellen wat passiert is. So, zo'n zaken zullen we thuis doen. Bloos als familie oder als Eltern met dat kind. Ook even sogar oppassen dat we niet ver de andere Geschwister dem nochmal de Trouble trekken, dat man dat als Familie een Stoof oder irgendwo buiten persoonlijk met het kind daar gereed. En Tjingen zijn zo klug, man läuft, die zijn nog veel te klein, dat man nog mal wat met hem kan daar gereden, maar een kind wat klug geboren, zo wel we dat respecteren. En ik had het ook immer waar van mijn maaien zijn, naar mijn ouderen bij zegt, die reden immer met ons, wanneer we mal bestraft krijgen. Dat is ook een wichtiger punt, ja.
En wie krijg ook am arm, wenn sie zeggen, wie gleiche Juden, da wenn's da wie bestrafen, dat wir nicht, wenn sie da über uns wären. En dat maakt mij dat leid zijn wat ik groot gedaan heb. En ik geloof dat is live en ertreigung is dat tegelijkertijd dat moet opkomen. En ik geloof dat ja, wie veel als ouderen, wie kunnen alle naar mij leren. En wenn een kind, wie kunnen allemaal zo denken, een kind dat is een mens, die kan ook denken. En een kind dat is niet een domkop. Also wenn wir ons kind als een mens behandelen, dat is echt wel behandeld zijn, was du haben, dat du für andere Menschen verteilt was? Nee. Oder dat du vertalen musst, wat du gedaan hast. Wat voor bijzet du gedaan hast? Nou, dat wil we alle niet hebben. En dat we ons kind een privaten fan ertreiken. Wenn es vast zegt, wer zijn zin goed is, wordt am voorzichtig beleeren. We hebben zeer voorzichtig, we hebben zeer oppassen op onze kinderen. Dat is zo wat fijn wat we hebben in onze hang. En we zijn verantwoordelijk dafür. So, der nächste Punkt ist Einigkeit. Als allererstes ist es eigentlich wichtig, dass wir uns 100% einig sind, dass wir uns mal ein paar einmal sagen, was wir tun wollen, was wir nicht tun wollen und wo wir unsere Dinge erreichen wollen. Jeder Eltern wird ein bisschen anders sein, aber dass wir uns wenigstens einig sind, wo wir das tun wollen. Heidi, vertel mal ein Beispiel, wo das mal nicht so wäre. Ich wohne mal bei einer Familie, die vorher wie ein Malcher und die kommen einmal zum Morgens mit seinen Arbeiter im Haus nehmen. Und hij had dan ook de arbeidsbacks aan, oder al de arbeidskleider. En die werden dan ook wie een maaltje en hij weer im Stall was, so dat kan man ook rekenen. Dat was niet de trouble. De trouble wie de kinderen zaten alle am Frühstückstisch en willen nom Frühstück op dem Futter ramhupsen en met dem Spaß haben. En de mama die stiert dat. Wenn es dan nog de arbeiter weer om daar en alle wen wie Gelle op einmal aan de kleider en ook vom Stall Sachen, dat we alles schwingt en de ma die zegt wel we niet nu ramdammen, wel we hebben dat verloot en de voeder zegt immer jo je kennen en de ma zegt immer nee duidelijk en de voeder zegt immer jo hups plus wel we plus onze fanatiek op aan en een dag knalde de ma die wordt dal en ging weich door en wie als Arbeiter zaten da alle en schickt ons aan en dat ging zo slecht en daar entscheide ik me mal. Dat wanneer ik me nog mal befreien word en ik word niet meer zijn, dan wil ik einigheid met mijn man hebben, dat we ons einig zijn als ouderen. Wat is goed voor onze kinderen, oder wat is nu de moment? Krijg dat, en ik ga ook, we zijn ook nog aan leren en we gaan al van ver befreien, waar we kinderen ertreiken willen, dat mocht ik je jugendlichen ook moet merken. Maar red einmal, dat je einmal einig blijven. De laatste punt is vielleicht de wichtigste. En dat is, de kinderen zijn een zegen van Herrn. Dat zegt de Bibel ons. Dat zei niet wie, ik meine, wie zei dat hier nu ook. Maar de Bibel zegt in Psalm 127, vers 3, kinderen zijn een zegen van Herrn. Kinderen zijn een geschenk van hem. Ja, kinderen zijn een zegen. Wenn Gott einem Kinder vertraut, sind es kleine Menschen, die sind auf einmal in einem sein Bock. Und dann kommen die Rüten, dann haft man die da. Und die sind immer ein Sehen. Auch ein schwerer Tag, auch ein Tag, wo die mal was getan haben, was einem nicht gefällt. Sie bleiben ein Sehen. Und sie bleiben auch eine Freude im Haus. Wer Kinder im Haus hat, der hat Pflicht, oder der hat ganz sicher, spielt dich Ram im Haus berne, aber Kinder sind immer ein Sehen. Und der liebe Gott, wenn er einem die anvertraut, dann will er einem segnen. Vielen Dank für die hier dabei sein. Ich möchte von dir auch merken, dass mit deinen Freunden mitteilen, wo immer du kannst, dass so viele Menschen als möglich die Tiere kennen. Wenn wir unsere Kinder Fan ertragen wollen, dann wollen wir eine bessere Welt oder eine bessere Stadt zum Leben kriegen, wenn es zu viel gut ertragene Menschen sind. So, das möchte ich dir sagen. Und ich möchte dir auch sagen, dass wir wahrscheinlich lange nicht alles hier gesagt, was gut ist, um unsere Kinder Fan ertragen. Aber wir haben eine Person, die wir immer Frau kennen. Und dort ist Gott. Auch sogar in der Bibel ist sehr viel Rot, in der Sprüche zum Beispiel, ist sehr viel Rot, wo wir unsere Kinder ertragen können. So, ich möchte die Mut merken, wenn wir unsere Kinder auf eine gute Weise ertragen. Gottes Segen und bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao. Ekran wird in Bolivien produziert. Wenn du mit uns reden willst, schreib uns im WhatsApp nur Meierteken 591 7788 oder schreib uns im Facebook oder ein E-Mail nur ekran@gmail.com.